Own Stars. Dat is een versus, oké. Ongelimiteerde levens. We hebben een half uur. Hoe groot is die map dan? Oh, niet daarin. Oeh. Nee. Hoe moet dit? Wat? Hoe dat? Oh. En naar voren, naar voren, naar voren. Naar voren. Wat daar? Kost er bijna aan de overkant. Loser. Wat moet je doen? Naar voren. Naar voren! Oh, daar ga ik. Splash. Nou, wat moet je nu allemaal doen? Moet je doorheen ringen of wat? Ja, hier naar onder. En dan... Hop. En dan kom je op zo'n jump pad uit. En dan moet je gewoon naar voren springen. Oké. En dan naar voren blijven gaan. Ja, maar ik kom steeds in zo'n ventilator terecht. Ja, je moet niet. Je moet gewoon door die elektrische schokdingen gaan. Nou, beneden. Dan moet je gewoon naar beneden vallen. Ik blijf al heel even afwachten. Kut. Oké, ik loop nu naar beneden. En dan? Moet je naar beneden, dus dan die jump pad. Moet je gewoon op die jump pad vlieg je omhoog. Nee, maar ik val in vuur. Vuur. Ik heb vuur onderaan. Wacht, ik blijf wel even kijken. Ik heb geen jump pad. Naar de onderzakken. Ja, maar dan heb ik een glijder naar beneden. Ja. En dan val ik naar onder in vuur. Oh, daar is die. Ik moet in het midden. Ja. En dan moet je omhoog blijven jumpen, naar voren, Ja. naar boven. Nee. Ja, dat is even mikken, dat is even oefenen. Dat is kut. Ik zie jouw naam steeds zo naar voren jumpen. Oh, Nee. ah. Ik snap hem. Haha. En naar voren blijven gaan. Maar die bovenste is even tricky. Want dat is een hand wat heen en weer gaat. Sorry. Schande. Ja. Oh. En dan gaat het naar voren. Ah. Oh, fuck. Ja, dat is echt... Die wist ik niet. Ja, dat is ook lijp. Die is tricky. Dat is wel leuk. Had ik even moeten zeggen. En hoog. En hoog. Ja. En doorgaan. Nog helemaal naar voren. Yes. En niet door. Dat je door het checkpoint heen bent. Ben ik al. Ja, goed zo. Wee. Kut nou niet, hè. Dit is echt gewoon, what the fuck. Ja. No! Ik dacht dat je hem had. Ja, Oh. bij mij had je hem ook. Wat? Ja! Stop die fik ooit of moet je gewoon doorgaan? Wacht. Oh. Nee! Bedankt, Ruud. Fuck! Oh. Ja, en doorgaan. Die kutbomen.
Je hebt die momentum nodig. Nee, juist niet eigenlijk. Je kunt gewoon stoppen achter die blauwe... Maar als je die blauwe cirkels hebt, dan... Dan is het pijnlijk. Je moet wel... Nee, je hebt het echt nodig. Ik heb een checkpoint. Nee, toch niet, ik val eruit! Wacht. Oh. Oei. Godverdomme. Ik heb hem. Hiep. Hiep. Wat is hier de bedoeling? Net die laatste. Godverdomme. Kut. Oink. Hop. Yep. Yep. Ja. Oh nee. Oh. Wat hier gebeuren? Oh, ik moet omhoog vliegen. Ah. Ben je het doen? Dat weet ik gewoon niet. I'm not really sure what to do here. YOLO! Ah, ik wel. Oh, dat niet. Ja? En dan kan ik jou afschieten of zo. Ja, maar we komen niet verder, hè? Zie je wat ik bedoel? Moet er niet iets met die fuck you hier zijn? Die gaat toch niet voor niks omhoog? Nee, dit is gewoon om je tegen te houden. Ah. Dat gaan we opnieuw proberen. Maar je komt niet hoog genoeg hier. Ik snap hem niet, het laatste stuk. Dit snap ik echt niet. Ja, alleen het hoofd is ook niet genoeg. Lek. Lek ah. Lek. Kom. Wee. Oh. Er weer lek. Wee. Nee. Oh, een kut level. Ja. Ander level. Jo. Nog één keer opnieuw proberen, maar... Oh, lek. Dat is echt gevaarlijk, man. Oh, hoe kom je Nee. niet hoger genoeg? Je komt er niet hoog genoeg. Nou, hup. Nog starten. De vorige was echt een kut level. Kijk of deze goed was. Yes. For gang YouTube, here we go. Cold Splat. Ik ook. Eren versus. Alleen online. Let's go! Woehoe! Oh, guns. Zit. Oh jong! Lekker meteen.
Oh, kijk, Ruud. Wat de? Wat is dat? Spring maar in die beker. Oh, lekker. Met een breakdancer. En dat is? Wacht, blijf staan. Ik kan door mijn gat kijken. That's what she said. Oh, lek. Oh, je hebt me neergeschoten. Haha, Saka! Oh. We zijn allebei nog maar niks over. Ah! Oh. Kom. Nee. Ik ben door. Ik ben alleen een kop. Oh. Wat is dit? Nee, niet doen. Nee. Oh, lek. God, zakken. Wat doe jij mee doen met dit ding? Maar. We moeten klimmen? Oh. Hoe kun je je hoofd gooien? Oh, dat misschien, ja. Met de rechtermuisknop en dan... Nee. Rechtermuisknop, ja. En dan kun je gooien, maar... What the fuck moet je doen? Oh. Wee! Ik denk dat de vroegtijdig gestopt wordt. Die heb ik ook. Nee, redden we niet met de hoofden gooien. Nee, bij mij ploept hij de hoofd ook erop. Hola wel. Ik denk dat we op een of andere manier... Oh, volgens mij weet ik hem al. Oh, Anne? Serieus? Serieus? Oh, dat wordt kut. Oké, dat wordt kut. Ja joh, waar komt die? Oké, afspreken, elkaar niet verfakken nu. Oké. Elkaar niet verfakken nu. No. Jong! Nou, ik val er ook naast. Nee, ik val langs. Oh. Kan mij. Oh, dat is niet te doen. Dit is niet te doen, jongens. Niet? Jawel dan? Ah, bijna de derde. We vallen ook samen onder. Nou. Lek. Lekker. Je tweede luik al niet eens. Laat staan, je derde. Oké. Oké. Goeie hoofd erin. Oh, dat had ik moeten doen, ja. Godverdomme. Haalt hij dat? Is dat de Haalt hij checkpoint? dat? Is niet de checkpoint. Nee, haalt hij niet, haalt hij niet. Ah, ik stond bijna. Dit is te doen. Dit is gewoon Shut the fuck up! Lukt niet. Godverdomme. Ik krijg je niet meer. Doe maar. Ah.
Het is net die fucking... van GTA, die ene ronde met die muren. Oh ja, maar dat vind ik makkelijker. Oei. Ah. Die stond erop. Maar jij hebt hem niet. Nee. Lolboek. Of grapjas. Oh. Bedankt. Waar die bloem? Godverdomme, ik kan het al nog. We hadden elkaar nu zo ontzettend hard kunnen appelen. Yep. Oké, let op, ik ga nu ook keihard verhalen. Nee, dat laat ik ook niet. Nee, de laatste! For fuck's sake! Zo. Nog één keer en dan een andere? Ja. Ah, ja. Nou, proberen we maar. Nee. Een andere. Oké, I'm in. Sorry. Reach the goal, 30 lives. Oh jee. Ziet er heel leuk uit. Let's go! Wee! Wee! Who the fuck? Heb jij hem? Nee. Hoe de fuck moeten we dat aanlopen of wat? Oh ja, ik kan een aanloopje noemen. Heb je hem? Ja, aanloop, recht, shift. Och ja. Die hadden we ook nog. Oh Is- kut, dat was een bom. Ja, kut. Kut! Nee. Oké, die tweede moet je echt even van achter beginnen. Aanloop nemen en go bitch! Nee. Achteraan en go bitch! Fuck! Niet meer opjagen. Nee, je moet shift inhouden tijdens het springen. Ja. En geen lag hebben, want die heb ik wel. En dan fuck je jezelf. Of jouw pupke fuck jou. Kan ook hè. Laat hem hopen voor niet. No comment. Thank God. It's almost Friday. Wee! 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 Yo! Ah. Wat gaat dit te raden? Yo, kut. Ben je al weg? Oh, je bent nog wel zo te zien. Ja! Heb je de checkpoint? Nee! De voorlaat. Nee, lag! Oh. Ik moest nog 2. Nee, ik vind het echt zo leuk, hè. Oh. Hij is te doen. Deze is te doen. Ja. Maar ik heb geen levens meer meteen. Hoeveel heb jij er nog? Nog 17. Ik ook. Ik nu 16. Nou, jongens. Ik heb af en toe het idee als u net de laatste meter bij mij hem aframt of zo. Ja, dat komt omdat je door die dingen heen bent. Oh, Oh, ik heb dat een truc gevonden. Ik heb een truc gevonden. Oh, een moment. Op papa voor. Zie. Gewoon doorgaan. Als je die blikken raakt, dan krijg je een nieuwe boost. Ah.
dan moet je wel niet vallen. Maar hoe laat ik mezelf op dan? Je ziet die balk leeg gaan. Ja. Maar als je shift inbouwt en je gaat... daarom haal ik dit spel, omdat ik gewoon lag heb. Ik snap hem. Oké. Yes! Fucking hell! Oh. We moeten nu naar de Mars. Fuck yous. Aua! Nou, kom op, kom. Godverdamme. Kom, omhoog. And go with the flow, bitch! With the flow, bitch! Oh, godverdomme. Hoeveel levens heb jij nog? 8. Ik ook. Oké, omhoog. And go with the flow, bitch. Stoppen. Heb jij hem? Ja. Oh, bitch. Fuck, blijf. I just saw you falling down. Fucking hell. Go. Omhoog. Come on. Woep. Help. Fuck off. Had je hem? Net in die laatste, hè. Good thing. Motherfucker. Ik heb nog maar 3 levens. Ik heb nog 6. Run, bitch. Nee! Ik ben 3 keer geraakt door dat klote ramen ding. Ik heb nog 1 leven. Die gaat er nu aan. Lek. Woe! Oh. Ja, daar ga ik. Oké. Dat was hem voor mij. You are out. Oh, ik dacht gewonnen had. Die kutkippen. Oh, nee! Ja. Kom. Oh, jij moet hem halen nog, joh. Oh, je hebt... Okay. Heb je nu oneindig levens? Nee. Oké. Nee, ik ga niet redden. Hoeveel levens heb je nog? Nog 1. Oh, nee. Dit is echt YOLO meer dit. Even kijken. Nu. YOLO Denk ik. bitches. Nee. Oh. Je is zo dichtbij. Ja, bijna. Oh. Niemand heeft het gehaald. Nee.